Beste kijkers en luisteraars, broeders en zusters, Sadar Namaste. Ik ben Pandit Vishal Lachman en vandaag sta ik wederom in uw huiskamer met een nieuwe aflevering van een woord van God. Vandaag zal ik het hebben over Purushartha, oftewel vooruitstrevendheid bij onze handelingen. Het woord Purushartha is samengesteld uit twee woorden, te weten Purush en Artha. Purush betekent mens en Artha betekent datgene wat de mens moet nastreven. In de Vedic dharma gaat men ervan uit dat het streven van de mens erop gericht moet zijn om steeds vooruit te gaan en niet alleen in het materiële, maar ook in het immateriële of in de spirituele. Oftewel de geestelijke, maar vooral de geestelijke vooruitgang. Purushartha betekent dus de zin van het mens zijn. De mens is zijn hele leven bezig handelingen te verrichten. Deze kunnen goed of slecht zijn. Een handeling is goed als de mens, nog dier, nog milieu hier nadeel van ondervindt. Goede handelingen brengen ons vooruit en maken ons gelukkig, terwijl slechte handelingen ons ongelukkig maken en ons juist achteruit laten gaan. Elke slechte handeling die wij plegen, dragen we op onze geweten. Alleen goede brengen ons geestelijk vooruit. Geestelijke vooruitgang betekent dat we steeds beter onze atma kunnen richten op Paramatma. We krijgen steeds meer zelfvertrouwen. We hebben steeds het gevoel dat Paramatma, oftewel God, ons beschermt. Slechte handelingen maken ons onzeker. Iemand die dagelijks bijvoorbeeld mensen oplicht, kan rijk worden, maar hij kan geen geestelijk geluk vinden. Hij leeft in onzekerheden en heeft geen vrede met zichzelf en ook geen rust. Wanneer een goed mens goed handelt, heeft hij geestelijke rust. Er zijn een aantal voorbeelden die ik zal opnoemen van goede handelingen en resultaten. Bijvoorbeeld een leerling die altijd ijverig studeert, zijn huiswerk regelmatig maakt, werkt kalm en rustig bij de repetities bijvoorbeeld en behaalt goede cijfers. Ouders die tijd hebben voor hun kinderen, aandacht voor schoolzaken die ze begeleiden bij alles, hebben veel minder problemen met hun kinderen. Kinderen hebben tijd, aandacht en liefde nodig. En niet alleen zaken die met geld gekocht kunnen worden. Een arbeider bijvoorbeeld die hard werkt, gaat vooruit en heeft veel meer kansen om promotie te maken dan iemand die niet hard werkt, oftewel lui is. Een luie landbouwer bijvoorbeeld, die zal nooit goede oogst hebben, terwijl eentje die zijn best doet en zijn gewassen ook goed verzorgt, zal veel meer kansen maken en heeft veel meer kansen op een goede oogst. Zo ook een vriendelijke winkelier of zakenman zal veel meer succes hebben. Het resultaat van de handelingen heeft invloed op ons leven. Wij kunnen vooruit gaan, maar ook achteruit. Het valt op dat een eerlijke mens soms heel wat ellende ondervindt in zijn leven, terwijl een oneerlijke, onrechtvaardig mens een veel beter leven heeft. Hoe is dat nou mogelijk? Soms zitten wij onszelf dit wel eens af te vragen. De zondaar geniet dan van het resultaat van goede handelingen die voortvloeien uit zijn vorige levens, maar voor de slechte handelingen in dit leven zal hij de gevolgen nog ondergaan. Dat hoeft niet in dit leven te zijn, het kan ook in een ander leven. Sommige mensen zondigen in één leven zoveel dat ze 100 levens nodig hebben of honderden levens nodig hebben om te boeten. Sommige mensen denken dat zonden worden weggewassen als ze een deel van hun
oneerlijk verdeeld geld schenken aan armen. Niets is minder waar. Voor je zonden zul je zeker moeten boeten. Je kunt ze immers niet afkopen. Alle handelingen uit onze vorige leven vormen in dit leven onze bestemming, wat we ook takdir noemen. Vele mensen geloven dat je niets meer kan veranderen als iets in je lot geschreven staat. Voor een aantal zaken kan dat wel waar zijn, maar het hoeft ook niet altijd zo te zijn. De Vedic Dharma zegt dat je in je leven steeds hard moet werken. We moeten allemaal steeds onze best doen om vooruit te komen, want zonder dat wij hard werken, kunnen wij onmogelijk vooruitkomen. Dus het is heel belangrijk en het is van eminent belang dat wij steeds blijven hard werken en steeds onze beste beentje voortzetten om in dit leven steeds vooruit te komen. Als we dat niet doen, zullen wij steeds achteruit gaan of op dezelfde plek blijven. Daarom is het van eminent belang, als wat ik al eerder zei, dat we steeds onze best blijven doen. Wanneer je dan toch nog pech hebt, heeft het te maken met de handelingen uit je vorige leven, of met omstandigheden in de maatschappij, of in de natuur die je eerst moet veranderen. Als je niet hard werkt en daardoor niet vooruit gaat, kun je niet zeggen dat het je lot is. Je bent dan wat minder actief of lui. Een leerling die een heel jaar blijft luieren in de klas, zal automatisch blijven zitten. En daarentegen een leerling die steeds zijn best doet en keihard zijn best doet op school, zal eind van het jaar zeker overgaan. Een ander die hard werkt en toch blijft zitten, kan dan wel gezegd worden dat het bijvoorbeeld zijn lot is. Dat hij bijvoorbeeld hard heeft gewerkt en dan nog blijft zitten, dan kan men wel zeggen dat het zijn lot is. Maar iemand die niets doet en toch blijft zitten, dan kunnen we onmogelijk zeggen dat het zijn lot is. In de Vedic Dharma heeft men de mens dus niet zomaar Purush genoemd. Want daarvan is afgeleid Purusharth. En dat betekent vooruitstrevendheid. Dat wil zeggen dat we steeds hard moeten werken of hard moeten blijven werken om vooruit te komen. Al hebben we tegenslagen, want het komt zo vaak voor, of het komt vaker voor, dat we onze beste beentje blijven voortzetten, maar dat we dan nog tegenslagen krijgen. Maar vooral dat wij niet door deze tegenslagen bang moeten worden of onszelf moeten terugtrekken, maar juist dat wij onze beste beentje moeten voortzetten en steeds moeten blijven proberen om het beste te bereiken. Want soms gebeurt het zo, of het komt vaak voor, dat we steeds worden afgewezen voor iets dat we doen, maar uiteindelijk, als we steeds blijven proberen, dat we uiteindelijk onze doel bereiken. Purushartha is dus de opbouwer van onze bhagya, takdir of lot in ons volgend leven. Paramatma of God helpt harde werkers om steeds vooruit te komen. Dus als wij onze best blijven doen en onze beste beentje blijven voortzetten, dan zal Paramatma ons zeker de kracht blijven geven om steeds het beste van het leven te halen. Met deze woorden eindig ik mijn pravachan. Hartelijk dank voor het willen luisteren. Om Shanti, Shanti, Shanti.